Voor de mensen thuis, wie staat er hier voor de lens? Dat is Bert Zwier, de zingende visboer uit Groningen. Zingende visboer. Ja, die staat op de markt in Groningen en die is al een paar jaar bezig. En die heeft nu onder het mom van producent Lucas Zegea een nieuw liedje uitgebracht, Laila. En dat loopt lekker. Op de markt staan is natuurlijk hartstikke leuk, dat doe ik al 25 jaar. Maar zingen, dat was mijn grote hobby en dat wordt nu een beetje professioneler. En dat gaat hartstikke goed. Wat zingt Bert de visboer? Die zingt gezellige Nederlandse liedjes, eigen repertoire en leuke liedjes. Ik zing nu 5 jaar. Ja, en dat gaat hartstikke lekker. En in het begin was het in cafeetjes, maar het wordt heel langzamerhand een beetje groter, gelukkig. Ik hoop dat de mensen dat ook leuk vinden. Hoeveel dagen in de week sta je op de markt? Ik sta 5 dagen in de week op de markt. En het zingen komt er nog bij. En het is heel makkelijk te combineren hoor. Dat gaat hartstikke goed. Ik kan me voorstellen dat als je s'avonds tot laat hebt lopen zingen, dat het 's ochtends vroeg best wel wat lastiger is om die kraam op de eten open te krijgen. Ja, maar ik heb gelukkig hele goede jongens aan het werk. Onder andere mijn 2 zoons. En die begrijpen het een beetje. Maar tot nu toe is het heel leuk te combineren en het gaat hartstikke goed.